Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Je bent 15 en alles is verloren. Je jongensdromen vallen duidelijk door de mand. Je bent geen ridder met een zwaard en gulden sporen. Je voetbalclub is niet de beste van het land. Je was de kaper van de 7 wereldzeeën. Nou wil je plotseling dat je dat gauw vergeet. Je hebt hartstochtelijk met Doris D. gevreden. Maar je hoopt vurig dat geen mens dat van je weet. Het blijkt, je bent in niets. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Je hebt bij mij een bijzondere gast onder de tafel. En dat is een man die al heel lang dwaande is met muziek op alle mogelijke manieren. Hij houdt les, hij componeert, arrangeert, muzikant. En het liefste componeert hij muziek op mooie teksten. Maar dat kan zomaar het Fries wezen. Of het Twents. Ja. Of misschien ook het Greenslands, maar daar ben ik iets in burger. Ik vind het ongelooflijk leuk dat hij er is. Adi Schelen, welkom. Ja. Hoe is het? Goeie. Wel, prima. Ja. Gezond en druk bezig. Ik ben nu aan het componeren op Twentse teksten. En ik heb een gedichtbundel gevonden van een dichter uit de jaren 50, Graads. En daar had ik al een stukje gemaakt over de herfst. En toen dacht ik, dat zou mooi zijn dat ik een soort 4 jaargetijden misschien kan maken. Toen ben ik op zoek gegaan naar meer werk van hem, een bundel gevonden. En inderdaad, voorjaar, zomer, ik kon kiezen. Dus ik ben nou bijna klaar. En als het goed is, wordt het door een mannenkoor gezongen met een pianist. Ik ga wat lezen. Ja. Oejo, en ik dacht, ja, het is Twente, het is Greensland en het is Friesland. Ja, precies. Dat is kort gezegd geografisch wel een beetje die verhaal, denk ik. Hè? Of Ja, nou ja, ik heb wel eens overwogen om verhalen te bundelen en dan te noemen. Wereldberoemd in Enschede, Groningen en Leeuwarden. Dat moet nog een keer. Maar er staan wel veel verhalen inmiddels op mijn website. Dat heb je misschien ook wel gezien. Dus www.adischelen.nl. Ja. we gaan dit uur proberen een paar van die verhalen te vatten. En vooral het verhaal van jouzelf, van Adi Schelen, muzikant. Ik zei al, van alles wil dienen. Ooit ben in 1949 in Enschede. Enschede, ja. Ben je daar lang bleun in Enschede? Ja, tot mijn 20ste. Toen moest ik in dienst. En toen kwam ik bij de marechaussee. Dat had niemand verwacht. Zo'n halve muzikant die boeken leest enzovoort. En dan bij zo'n stoer korps. Ik pas dat ook helemaal niet hoor. Maar dat was een soort computerselectie waardoor ik daar terecht kwam. En toen kreeg je want ik wou eigenlijk dienst weigeren. Nou ja, die jaren 60. Ja, wel, ja, de jaren 60. Maar goed, toen ik was verloofd toen met een meisje en die familie kwam uit Indië, Indisch leger, weet je wel, de knil. En er werd een beetje zo meesmeldig gedaan van, nou, dat gaat hij toch niet redden bij zo'n elitekorps. Nou ja, dan heb je een verkeerde mij, dan ga ik het juist... Extra fanatiek? Ja, extra fanatiek worden. Dus ik heb die 6 maanden opleiding en selectie, dat heb ik wel doorgemaakt. Maar ja, op een bepaald moment sta je dan verkeer te regelen in Duitsland. En dan komen de militairen van Nederland, moeten ze naar Lüneburger Heide. Want dat was toen ons gebied wat de NATO Nederland had aangewezen om te verdedigen. En dan heb je van die periodes tussen die kolonnes. En dan denk je, nou staat er dus aan de andere kant van de ijzeren gordijn... staat ook een met zo'n raar pakje aan. En een fluitje. En die stuurt die jongens die kant op. En die kennen elkaar helemaal niet. En in het geval dat het zou komen tot een oorlog. En dan dacht ik, ja, ik kan niet accepteren dat dit normaal is. Dan gaat iets mis in mijn hoofd. Maar ja, de recente geschiedenis wijst, het gebeurt nog steeds.
Ik zoek, kijk, we zijn inmiddels 40, 50, 60 hier verder. Ja, En er nog net volle verloren. er is nog niks veranderd. Nee. Nee, precies. Nee. En ik denk nu ook van, we moeten de defensieuitgaven, daar moeten we niet op gaan bezuinigen. Want ik weet ook niet hoe je het anders moet doen. Ik ga er geen oplossing voor. Nee, praten met Poetin. Ik zie het niet gebeuren. Nee. Het blijft bizar. Dat Ja, mensen ook bizar. dat horen. Ja, precies. Er werd een Ja. streeplutsen toen al. Hè. Ja, en sterker nog, ik heb Nee, daar is nog Rijn en dan weg. de laatste jaren in Groningen, via dat conservatorium in Groningen, dat is een vrij internationaal jazzopleiding met een hele goede naam. Er komen heel veel Oost-Europeanen, Russen, Bulgaren, you name it, Polen. Dus ik heb met die jongens gespeeld. Dus daar heb ik wel eens gedacht, dat zouden dan de vader van de jongens, want meeste zijn jonger dan ik. Dat zouden wel die andere Oostblok marechaussees geweest kunnen zijn die daar ook verkeer stonden te regelen ergens in Polen of zo. Je kunt beter muziek mee ook om mij. Ja, je kunt beter. Ja. Ik heb daar ook een verhaaltje over geschreven op mijn website. Mijn Koude Oorlog heet het. Wanneer begon de passie van muziek? Wanneer begon dat? Ja, al op hele jonge leeftijd? Ja. Ik heb nog foto's dat ik met buurtjongens en meisjes met koekblikken van de banketbakker, dat was de buurman, dat we een optocht doen, weet je wel. Dan heb je het 1953, 54. Ik maakte een ukulele van een sigarenkistje. Nou, toen kreeg ik met Sinterklaas inderdaad een ukulele. Ukulele, zeiden we altijd. En in de derde klas van lagere school had ik al een orkestje. Ik heb eigenlijk altijd geprobeerd om in welke school ik op zat, om orkestjes te vormen, bandjes, ja. En toen muziekschool, dus zingen, klappen, solfège, de Gerels-methode was dat, hè? Veel zingen. 4 jaar lang, blokfluit en toen een keuzeinstrument was voor mij gitaar. We hadden geen piano thuis. Dus klassiek gitaar, echt zo'n Nederlandse gitaar, weet je wel, met zo'n bankje en dan met de vingers. En dat was eigenlijk een test van mijn vader om te kijken of ik wel muzikaal genoeg was om een piano aan te schaffen. Maar dat was natuurlijk een behoorlijke aanschaf, hè. Nou, na 2 jaar werd ik op pianoles gestuurd. Er werd mij ook niet gevraagd van, wat wil je dat eigenlijk? Nee, dat was gewoon, want gitaar, dat was eigenlijk geen goed instrument. Dat was minderwaardig. Piano weer de real deal. Piano, dat was het. Nou, en toen kreeg ik pianoles. En eerst klassiek natuurlijk. En op een bepaald moment kreeg ik les van een koordirigent. En die leerde mij harmoniseren voor 4-stemmig. Inmiddels zat ik ook al in een popband, de Ronald 4. En close harmony was in Enschede heel populair. Dus wat deed ik? Ik zocht die nummers uit. En dan ging dat 4-stemmig harmoniseren, zoals ik dat geleerd had van die kerkorganist. Dus als een van de weinige bandjes in die tijd zongen wij van noten. Dus ik studeerde dat dan thuis bij een van de jongens in. Daar stond de piano. En dan stem voor stem speelde ik het voor. En het gevolg was dat we een hele goede close harmonie hadden. Daar hebben we ook een keer een talentjacht mee gewonnen. En heel toevallig hadden we een nummer van de Ivy League, Tomorrow is Another Day, uitgezocht. Want dat vonden we een mooi nummer. En ingestudeerd, ik had het uitgezocht, opgeschreven. En, nou, een talentenjacht in Almelo. En net die week daarvoor kwamen de Buffoons met hun eerste single, Tomorrow is Another Day. Dus die jury die dacht dat wij in een paar dagen tijd dat nummer van de Buffoons hadden gecoverd. Met close harmony en alles. Dus zij wonnen daar dik de eerste prijs. Maar we waren er al 6 weken mee bezig met dat nummer. Maar puur toeval. Maar de Buffoons vind je zeker in Twente weer wel een grote naam, hè? Ja, dat was een hele grote naam. Maar die waren ook erg goed. Ik heb hun Good Vibrations en heb ik hun live horen uitvoeren. Live, hè? Zingen en spelen tegelijk. Daar konden de Beach Boys zelf helemaal niet. Nee, ik begreep zelfs dat de Beach Boys ooit dit echt nog belusteren gaan. Ja. En zwier onder de indruk. Ja, die was zwaar onder de indruk. Ja. Nou ja, dat was eigenlijk met al die bandjes zo. Wij dachten allemaal dat de Birds en van de Wrecking Crew hadden we nooit gehoord. Hè? Nou, die studiomuzikanten. Wij dachten allemaal dat die
die band zelf speelde en zongen van. Zo zag je dat ook op televisie, dat het meestal playback was. Dat had je helemaal niet door. De Beatles, die zongen wel live. Ja, dat weer echt. Dat was wel echt. Puur, ja. En dus dan, ja, als je dat dan wil gaan doen, dan denk je dat zo moet. En het is wel, zo'n gitaarbeentje is wel een ideale leerschool. Want de verschillende functies in de muziek, die zijn heel mooi verdeeld. Je hebt de drummer voor het ritme. Je hebt de bassist voor de grondnoten. De slaggitarist, die speelt de akkoorden. En de sologitarist, nou ja, dat is een soort libero die de figuren speelt. Nou ja, en dan de zang is de melodie. Dus je ontleedt eigenlijk alle muzikale paradigma's. Die worden mooi in hapjes aangeboden. En daarvoor was het natuurlijk zo, als je als kind of als puber muziek maakte, was het altijd onder leiding van een leraar of een dirigent of iets. Maar in die tijd moest je het allemaal zelf uitviegelen. En van de plaat af luisteren, weet je wel, wat doet er, wat is dat voor akkoord? Wat doen ze daar? Hoe gaan die stemmen? En dat is natuurlijk, ja, ik zeg wel eens, toen heb ik het vak geleerd. En dat vak hem heel lang tot op de dij van Joert. Nog de waarde houden, je bent nog altijd aan het componeren. Je gaat intussen met een heel soort mensen in Friesland optreden. Ja. Riens gratis, maar komen we nog goed te spreken. Dit draaien we aan het begin van het programma, ik heb een nummer van, 15. Ja, maar het had ik voel nog een opname met Willem Wilmink. Ja. Je mag een teach inzetten, dus je mag een cv. Die kunnen we helaas net in je oren helemaal bepraten. Nee. Maar het had jou in ieder geval een leven vol muziek gebracht. Oranjes sprutsen trouwens. Daar komen we aan nog even op waarom. Maar we draaien het nummer 15. Ja. Waarom dat nummer trouwens? Nou, omdat dat een mooi voorbeeld is van een hele mooie Riens-tekst. De Riens schrijft over heel veel verschillende onderwerpen. Maar ik vind hem het sterkst altijd in zijn... hoe die over mensen schrijft. Wat er in een mensenleven allemaal kan gebeuren. Oude mensen, jonge mensen. Dus wat de tekst betreft. Nou, dan de bezetting. Dat is de combo John Eskes. Waarvan ik nog de enige ben die hier nog rondloopt op deze aardbol. En dat was uit het laatste programma. Ongeveer 81, 82 denk ik. Waarin Riens nog optrad met die combo in het Nederlands. En ook omdat, dat vind ik eigenlijk het leukste om te doen. Schrijven op teksten. En dan liefst... Dat is de echte grote passie, hè? Ja, dat vind ik. Dat is eigenlijk overgebleven. Na alle jaren. Dat wil ik nog wel blijven doen. En dat doe ik dan nu met die Twentse teksten. Hoe ben je bij Riens te Lonen kwamen eigenlijk? Ik was in Groningen, zat ik op conservatorium voor schoolmuziek eerst. Later heb ik hoofdvak piano gedaan. Want die kinderliedjes, daar had ik niet zoveel mee. Ik zat ook een beetje in de jazzwereld daar. Dus bij het workshoporkest van Ellen Laurie later, daar zat bijvoorbeeld ook Jenne Meinema zat daar. Ik begon te snabbelen op recepties en ik kreeg vrij snel een trio. Ik kwam bij omroep... de Rono, jullie collega's in Groningen. In programma's van Harmjan Thun. Boeten op Plein, weet ik nog. Met een combootje. En dat begon wel op te vallen. En toen zocht Riens een pianist. En die begon rond te kijken in het noorden. En er waren 2 kandidaten, Martin van Dijk en ik. En Martin had toen een cabaretprogramma. Martin, Tom en Bommersom. En daar wilde hij niet weg. Hij woonde toen nog in Groningen. En toen was ik de tweede. Dus via Jenne Meinema ben ik toen bij Riens gekomen. En hoe belangrijk is die man van jou weg? Heel belangrijk, want Riens was iemand die dan ook meteen wilde dat de muzikanten ook creatief meededen. Hè? Dus hij had bijvoorbeeld ook wel... hij zong ook wel liedjes van Harry Banning. Maar dat was dan 1 liedje of zo in het programma. Kees Bijlstra schreef de muziek. John Eskes kon ook componeren. Dus voor Pompen Dremmen, het eerste Nederlandse programma waar ik aan meedeed... gingen de teksten naar John, naar Kees, naar mij en naar Harry Banning. En toen werd me toch een beetje benauwd. Want toen dacht ik, ja, Kees, dat had hij toen allemaal al gedaan.
ik kwam net kijken. John die had ook al van alles gecomponeerd. Ook zelf klassieke werken met koren en orkesten. Een heel gitaarconcert. Harry Bannick, nou ja. Toevallig heb ik ooit les gehad in Enschede van een pianist die ook Harry Bannick les heeft gegeven. Dus wat dat betreft was de cirkel wel een beetje rond. Maar toen werd ik wel onzeker. En toen dacht ik, nou, ik weet niet of dit kan. Want dan ga je achter de piano zitten met zo'n tekst. En dan denk je, ja, dit is veel te gezocht. Ja, maar dit is weer te simpel. Ja, maar dit is... Nou, ik kwam er niet uit. Dus toen heb ik Riens gebeld. Ik zei, nou, ik weet echt niet of ik dat kan. Nou, zei Riens, volgens mij kun je het wel. Ja, het is ook kunnen zeggen van... Oké, nou, dan geef ik het wel aan Harry of Kees of John. Schuif het gewoon door. Hè? En dan kom je er gewoon bij als pianist en klaar. En daar was ik op dat moment ook akkoord mee. Maar dan was ik mooi van dat probleem af. Ja. Nee, zei Riens, volgens mij kun je het wel. Je moet het gewoon op je eigen manier doen. Nou, en dat gaf de doorslag. En daar ben ik die man altijd nog dankbaar voor. Cruciaal moment. Cruciaal moment. Ja. Want als ik toen afgehaakt was, als Riens ook gezegd had van oké, nou ja, we hebben zo, dan en dan hebben we première, dus het moet wel klaar. Dan beginnen de repetities, weet je wel. En, nou. Hij zei, nee, volgens mij kun je dat wel. Nou, en toen ging het ook. En toen ook, moet ik ook zeggen, Kees en ook John, die hebben daar ook heel erg bij geholpen. Die voelden dat wel aan, dat ik natuurlijk daar een beetje onzeker over was. Ja, maar wel even een drukker nodig hier. Ja, precies. En Kees die zei, ja, goed hoor. En John die gaf mij complimentjes. Dus dan krijg je dan word je wat zelfverzekerder. En daar ben ik die mannen altijd nog heel dankbaar voor. Ja. Docent wie trouwens Martin Kaptein volgens mij. Ja, Martin Kaptein. Ja, heel goed. Ja. We dat vooral net vierden. Mooi verhaal. Dan geven we nog meer verjaren. Maar we gaan weer naar muziek daar. Leni Dijkstra. Ja. Echt zo'n figuur in jouw muzikale leven. Ja, zeker. Hoe lang ga je over met mijn Leni? Werken. Nou ja, vanaf 82 tot 2019. Ja, met gaten ertussen hoor. Maar, en hoe kwam jou bij Leni? Of hoe kwam Leni bij jou? Nou ja, Riens ging toen in 82 naar Fien, een musical. Met Gerard Cox en Jaspina de Jong en zo. Dus in feite werd toen het gezelschap Riens werd opgeheven. Nou ja, en Leni deed een nieuw programma, is de Basictus. En die zocht muzikanten. Er was nog even sprake van dat John en ik ook in het orkest van Fien mee zouden. Toen wij hoorden wat we daar gingen verdienen, keken we elkaar aan van, nou, dat gaan we niet doen. Nee, dat was namelijk, want Riens, wij waren echt verwend met Riens. Riens betaalde ons heel goed voor die tijd. Hè? Ik zal geen bedragen noemen, maar dat was ruimschoots betaald. Het koer minder, zeggen ze wel. Het koer minder, ja, precies. Ja. En toen wij dat hoorden, nou, heb je daar zin aan? Nee, ik ook niet. En in de orkestbak, weet je wel, met zo'n musical. En toen, al vrij snel, toen bleek dus dat Leni begeleiders zocht. En toen kwamen John en ik bij Leni terecht. Maar ze ziet je dus eigenlijk via Riens in midden in die Friese muziekcultuur. Dus. Ja, precies. Ja. Nou, als tukker. Ja. Nee, dat is ook weer zo'n geschenk. Als je op die manier met een cultuur en een taal via de muziek en via het theater kennis maakt, daar kan geen school of opleiding tegenop. Wil je nou een betere leerschool hebben dan Leo Dijkstra en Leni en Riens, wat Fries betreft? Hè? Met die Tetman-achtergrond en alles. Ja, van de geven treft ze net. Nee, beter binden net. Nee. Nou ja, en dan je had door John Eskes, die had ik nog even kennen. En Kees Bielstra, net de makkelijkste meesken, maar wel vakmeesken. Ja, vakmensen, ja. En dat hij het in die zittend zeggen, ja dus. Ja. Dan is er een enorme steun onder. Ja, zeker. Ja. We gaan van Leni wat draaien. Je kwam op het nummer Trap naar de Hemel. Ja, Trap naar de Hemel. Waarom dit nummer? Nou, daar zitten weer ook wat muzikanten bij van een iets jongere generatie. Inmiddels ook weer wat ouder natuurlijk. Maar Hubert Heringa speelt daarop mee. En Oets Bousma speelt de bas. En Harry Sandstra die zingt het koor.
Dat is ook heel leuk. En bovendien is dat voor een deel in mijn eigen studio opgenomen. En het begint met een soort soundscape, zouden we nu zeggen. Met synthesizers. Het is Trepke naar de hemel, hè, dus een trap naar de hemel. Zodat als je later overleden bent, dat je kinderen nog even op bezoek kunnen komen. Dat is echt de korte zin van de lange reden. En dus de ontwikkeling van synthesizers en de jongere muzikanten. En dat zit er allemaal in. En de productie is van Kees bij Telesound. Daar heeft Leni in gezongen. En daar heeft Hubert ook de sax in gezongen. Dus dat was toen ook nieuw. Dat je in verschillende studio's aan hetzelfde product kon werken. Dat is echt, in de jaren 90 zeg maar, is dat begonnen. Eind jaren 80, jaren 90. Hoe ik keepje wat woe, wist al wat keepje zoe. Ja, dan kocht ik een trap naar de hemel. Net van mij, maar van die. En zo kocht ik die vrij van gevaren, verdriet en van Dus ik klop pijnen. en ik zie daar mensen in klederdracht. En dat Schotse trein. Alles met accordeons erbij. En toen heb ik daar dus Sam Mulder van lachen. Ja, dan Maar kocht toen viel die ik een kwartje trap naar de overal zo. hemel. Nou ja, overal. Is het niet lief? Of Ja, mooi nummer. Leni Dijkstra. Wat een stem. En wat had die een protte meiding aan de Friese cultuur en mij dit soort vestjes. Trap, zeg ik het even goed zeggen. Nee, de hemel. Trap naar de hemel. Ja, het staat op het lijstje van mijn gaststeward, Adi Schelen, componist, arrangeur, muzikant, joutles, al heel lang de waande. Natuurlijk mijn muziek, maar het liefst schroeit hij muziek op bestaande teksten. En via Enschede en Grijnsloon eigenlijk heel diep in de Friese cultuur ooit te lonen kwam. Ja. Had je hier ooit wennen, libben? Ja, ik heb een paar jaar in Rinse gewoond. Rinsen maar eerst. Ja, dat is op een geest. Op een geest, ja. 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 En toen heb ik ook Fries gepraat. Dat was eind jaren 80. En toen dacht ik, nou heb ik zo vaak Fries gehoord. Nou, als ik het nou niet leer, dan leer ik het nooit meer. Wil je dat nog dreig om te leren überhaupt? Nou, dat viel wat daar. Ja, maar bepaalde dingen heb ik nooit onder de knie gekregen. Het verschil tussen een heel en half. Nee. Net de keer dat ik met een hele flesje neven thuis kwam, terwijl ik een halfje had willen kopen. Of met een half brood, terwijl ik een heel brood. Nou ja, dat heel en dat ik snap het nog niet. Maar nee, maar verder ging dat ging wel aardig. Het gekke is dat ik met Riens en met Leni nooit één woord Fries heb gewisseld. Terwijl het ging altijd over Friese teksten en Friese toestanden en van alles. En ik kreeg Friese teksten mee, daar moest muziek op komen. Die eerste Friese tekst voor Riens. Ja, toen zei Riens, ja, dat was nog in het programma 80 in de bocht. Ja, je zit niet zo goed in je Fries. Hoe doen we dat? Ik zei, nou, geef mij een bandje waarop je de tekst uitspreekt. Gewoon voorleest. Geef mij de tekst zelf en geef mij een vertaling. Dan weet ik hoe het klinkt en dan weet ik wat er staat. Ja. Nou, en zo ben ik begonnen met het Fries te leren, zeg maar. Ja, en ik heb toen een woordenboekje gekocht. Heb nog steeds zo'n heel klein woordenboekje Fries. Daar maak ik nog wel eens gebruik van. Maar betekent dat muziekskruwen op teksten vaak volle meer baseerd is op klanken en ritme van een tekst, denk ik, of niet? Ja, precies. Nee, ja, dat is dan wel af en toe dan, als ik dan twijfelde, dan belde ik Riens of Leni gewoon even op van hoe zeg je dit? Weet je wel, want dan wist ik het even niet. Maar ja, inmiddels had ik natuurlijk zoveel Fries gehoord, dat groeide daar wel in. Ja. En ik ben wat talig en als muzikant ben je toch gewend om heel erg auditief te denken. Ja, want ik begreep dat je hem van Hoes uit, bijvoorbeeld de Twents ik net mij kreeg daar, hè? Nee, nou ja, op straat wel. Hè? Ja, op straat. Wij wonen in een zeg maar arbeidersbuurt, middenstanders, arbeidersbuurt. Het winkelstraatje in een arbeidersbuurt, zeg maar. Hij zit in een textiel? Ja, textielwinkel. Specialiteit rubbercorsetten. Mijn moeder heeft BH's en rubbercorsetten aangepast in het kleine paskamertje wat we hadden, wat tevens kantoor en magazijn was. Maar dat was ons grote succes. Maar je moest een beetje met het ABN de wereld in, dus? Ja, onze ouders die zeiden van, wij leren onze kinderen gewoon Nederlands.
Platpraten, dat doen wij niet. Nee. Weet je wel? Maar op straat wil mij krijgen, want dat Ja, taalgevoel en met die taaldwaande wijzen. Ja. Nou ja, wat mij in Friesland, toen ik hier kwam, opviel, dat de notabelen ook gewoon Fries praten. Dat het helemaal niet iets ordinairs was. Nee, er Dat bestaat was- een keurig soort Fries. Hè? Ja, Dat is- precies. Ja. En in Enschede was Twents was het toch wel een beetje taal van de arbeiders en de achterbuurt, weet je wel. Dat was wel een standsverschil daar. Nou, Jo, wij nou in Grains. Ja. Krijg je iets van het Grainzers nog mee of net? Of? ja, ik versta het wel. Ik kan het niet spreken, want dan haal ik het Twents en Fries door elkaar. Nee. Maar ik versta het heel goed. Ik heb ook wel met Groningse artiesten gewerkt. We hebben met Jan Glas hebben we een cd gemaakt met allemaal Groningse jazz liedjes. Dus American Songbook vertaald in het Gronings. Naar aanleiding van Jannie en Roelof Stalknecht, die dat in de jaren 60 al deden. Die hebben daar toen ook een hit mee gehad. Hè? Live It Come Weer Be Me. Lover Come Back To Me. Die staat ook op die LP Glasgeel en Las. Nou, de tijd was nu te kort om dat er ook nog weer bij te draaien. Dus ik dacht, ik concentreer me een beetje op het Friese gebeuren. Ja, maar dan begin ik er even naar muziek. Daar kreeg je een cd van jou. Ja. Uitverkoren. Ja. Hierop verschillende nummers. Nou, 12 in totaal. Lees maar, wat is dit? Dit is Nou, een beetje projectmatig. Ja, een beetje project. Maar ik wilde gewoon een aantal liedjes die zeg maar gebruikt waren, of niet gebruikt, maar goed, die ik ooit gemaakt had op teksten, die lagen in de la. En ik dacht, ja, wat zonde eigenlijk. En eigenlijk nadat ik gestopt was met optreden, hoor. Ik ben toen ik 70 werd opgetreden ben ik gestopt met optreden. De Taal op het Spoor met Leni en Hiske, dat was mijn laatste programma. Ja. En toen dacht ik, ik wil eigenlijk eens kijken of er nog liedjes bij zijn die misschien leuk zijn op te nemen. En dan niet met Leni, of met Riens kon ook niet meer. Maar gewoon met een andere stem. En de Friese teksten heb ik ook vertaald in het Nederlands. Gewoon voor mezelf en gewoon als document van dit is een selectie van liedjes die ik de moeite waard vind, die ik uitverkoren vind. Ja. En bovendien het eerste liedje, dat heet ook Uitverkoren. Wij gaan een oor noemen draaien, Joods Kind. Ja. Wat is het verhaal van dit nummer? Ja, dat is een beetje buiten het boot. Toen ik vlak na 2000 had ik het plan om op Nederlandse poëzie muziek te gaan schrijven. Dan ben ik op zoek gegaan naar gedichten. Ook al omdat ik het mooi vind om op teksten te schrijven. En toen vond ik onder andere dit. En dat heb ik toen geschreven, eigenlijk voor Lianne Sandstra. Waarmee ik toen met Leni gewerkt had in een programma. En het is eigenlijk bij dit nummer gebleven. Ik heb nog een andere, staat ook op de cd Tijd van Vasalis. Komt ook uit dat project. Wat dus eigenlijk nooit door is gegaan. Maar ik had wel die 2 composities klaar. Toen dacht ik, god, dat is... Nou, als ik het dan met Ines doe... Dat is ook alleen maar met piano. Hè? Het is piano-zang. Gewoon puur alleen maar... Het gaat echt om de composities en de teksten. Nou, en Ines kan dat heel goed. Die heeft het ook fantastisch gedaan. En toen vond ik dus ook dat gedicht van Henk Vedder... uit de tweede... Van die dicht is verder helemaal niet veel bekend. Maar dit is wel een van zijn bekendste teksten. Zwaait een mannenarmen verre groet. Op het klein gezicht bloeit plotseling herkennen. Ze moet op slag hard naar haar vader rennen. Hij bukt zich laag en zoent haar smalle toet. Nu gaan ze samen door de late dag. De man gebogen en door zorg gebeten. Prachtig nummer. En wat ook een beetje de insteek is om dit nummer te kiezen, is wat ik mooi vind, is op teksten muziek maken, maar ook de muziek alleen voor zich laten spreken. Dus je hebt dat in opera's ook, hè, dat er af en toe een instrumentaal intermezzo is. In liedjes hoor, in popmuziek heb je dan de gitaarsolo, hè. Maar ik vind het mooi, want in cabaret doe je dat niet zo gauw.
Maar dat er dus in de inleiding en ook tussen de coupletten even een stukje instrumentaal is, waarin als het ware die tekst even kan indalen. Dat vind ik mooi. En ook aan het slot. En dat is bij deze wel aardig gelukt. Joodskind, prachtig, mooi. Zong ik toch Ine Stimmer. Ja. Je zei het alleen heel keel, piano, zang. Ja, Dit is het. Precies, ja. Hoe oud is die andere kant voor jou? Ik wil toch nog even met jou praten, want je houdt in de band Ronald 4. Ja. Daar komt dat Ronald bij uit. Ronald, dat was de Gewoon oprichter. voor Ronald, Ja. maar zonder D. Ja, Ron. Ja. Nou, het werd heel vaak verkeerd gespeeld hoor. Ronald voor, zeg je staan. Maar dit is duidelijk, we hebben het een beetje hoe de kleinkunstkant horen en Ja. de liedse versjes. Ja. Dit is echt jouw popkant, Ja. popmuziekkant. Ja, popmuziek. En dat eindigde ik met deze band trouwens toen je daaruit stapte of net? Toen heb ik nog even een halfjaartje in Teach In gespeeld. Teach In? Als basgitarist. Was toen een opkomende band. We waren toen al erg goed. Maar ja, 2 daarvan, van die bezetting toen, zaten later ook in de Eurovisie Songfestival versie van Teach In. Teach In heeft heel veel verschillende bezettingen gehad. Maar de bassist die brak een arm. En toen, omdat ik uit de Ronald 4 was gestapt, omdat ik mijn HBS wilde afmaken, vroegen ze mij om een halfjaartje even in te vallen. En dat heb ik toen gedaan. En ik zou als solo-gitarist zou ik dan invallen, maar zij speelden allemaal nummers die ik niet kende. Dus dan moet ik al die solo's gaan studeren. Geef mij gewoon die basgitaar. En dan kan de solo-gitarist gewoon zijn eigen instrument blijven spelen. En dan speel ik gewoon heel functioneel bas. En dat is goed gelukt. Ja. Want hoeveel maanden, jaren daarna is zij naar het Songfestival? Ik heb het nu over, eens kijken, dat is geweest 69, 70 ongeveer. En ik geloof dat zij in 75 het wonnen. Het Songfestival, dus dat is 5 jaar later. Ja. Even de Ronald 4, want daar hebben best wat succes mee horen. Hebben een product mee spelen of niet? Ja, er was toen heel veel gelegenheid voor bandjes. Hè. Je had in Enschede had je een clubhuiscircuit, jongeren, het Don Bosco huizen noemen ze dat. Ik kwam van een katholieke jeugdwerk kwam dat. En daar werden avonden georganiseerd en speeltuingebouwtjes waar beatclubs waren. En horeca-ondernemers die beatbandjes uitnodigden. Dus er was een vrij levendige scene. En Enschede was de tweede beatstad van Nederland. Hè? Je had Den Haag, dat was beatstad nummer 1 qua aantal bandjes versus gerekend naar de hoofd van de bevolking. En Enschede was 2. En zelfs tot nu toe is er nog altijd elke 2 jaar een textielbeatfestival met nog bands uit die tijd. Old school. Heel old school. De hoogtepunt heb ik nog meegemaakt. Er waren 5000 bezoekers. Dat was ergens vlak na 2000. Ja. En daar hebben we dus met de Ronald 4 ook nog wel steeds gespeeld. Ik heb je voornamelijk in die buurt of afgang dat het hele loon ik trof? Nee, we speelden hoofdzakelijk Twente en een beetje Overijssel in. En Duitsland op een bepaald moment. Want ja, dat lag vlakbij eigenlijk. Hè. Wat ik begreep, de ordeleur, men wist eerst net dat je hem in die band ziet. Nee, je had te maken met cultuurverschillen. Hè. Die jongens van die band waren iets ouder. Wie meer generatiekloof, denk ik. Ja, en die mochten wel hun haar lang laten. Dat mocht ik niet. Hè, mijn vader belde erop naar de kapper. Dat is ook zo'n bekend verhaal uit de jaren 60 van knippen maar goed kort. En zij wilde af en toe een pianist mee als ze blues speelden. Als er dan een piano in dat clubhuis aanwezig was, dan kon ik wel meedoen. Nou, en toen, dat was een keer zo. Er stond een hele oude piano en daar speelde ik wat op mee. En toen kreeg de drummer, die kreeg ruzie met zijn vriendin of met de bezoekers. Dat weet ik nog nooit precies. Maar die taaide af en die liet drumstellen en alles staan. En toen bleek dat de solo-gitarist van die band, Henk Sveers, die kon heel goed drummen. En ik had 2 jaar gitaarles gehad. En ook in gospelgroep een gitaar gespeeld. Dus ik pakte de gitaar. En dat was het begin eigenlijk van de Ronald 4. En dat heeft 3 jaar geduurd. Maar ja, ik had wel een probleem. Want mijn ouders zouden dat nooit goed vinden. Op een bepaald moment moest er ook publicatie worden gemaakt. Publiciteitsfoto's. Ja, hoe doen we dat dan?
Nou, zei een van ons, weet je wat we doen? We laten ons tekenen. Dus we kregen een getekende publiciteitsfoto waarop ik dan stond met een baardje. Onherkenbaar. Incognito, ja precies. En ook als we in de buurt speelden, dan stond ik op het podium altijd te kijken van, oh wacht even, die komt bij ons in de winkel. Die komt ook wel eens bij ons in de winkel. Oh ja, die woont bij mij in de straat. En dan ging ik er even in de pauze langs van, nou, je ziet me hier nu wel spelen, maar... Eigenlijk ben ik er niet. Eigenlijk heb ik liever niet dat je daar in de winkel over praat. Ja. En op laatst was het zo, iedereen wist het, behalve mijn ouders. Ja. En nou ja, het laatste jaar, want inmiddels kregen we ook wat voet aan de grond in Duitsland. Het laatste jaar heb ik het wel verteld. En dat is eigenlijk nooit helemaal geaccepteerd. Nou ja, goed. Ik had toen inmiddels mijn middeldiploma, zat op de HBS. En nou goed, het werd gedoogd, maar het was een soort olifant in de kamer. We hadden het er eigenlijk nooit over. Ging je hem toen al, terwijl je hem in die band ziet, een soort hang naar de veskes, de kleinkunst, om het samen eens te zeggen? Wat meer, nou, eigenlijk niet. Eigenlijk nog niet. Ik ben pas letterlijk toen, ja, dat is later pas. Ik ben nog een keer naar een voorstelling van Rien Schatema geweest zelfs, toen ik op de HBS zat. En dan kreeg je van die Schouwburg-kaartjes kon je dan goedkoop krijgen. Culturele vorming. Ja, culturele vorming. En toen zag ik daar Riens optreden. Ik vond het wel leuk. Maar ik dacht, ja, die muzikanten erachter, dat lijkt me helemaal niks. Ja, dan ben je 19 of zo. En dan denk je de hele avond op zo'n podium zitten. Dat leek me helemaal niks. En voor de rest... Ja. Nee, dat was niks. Nee. En toen ik ook later gevraagd werd via Jenne Meinema, saxofonist in Groningen... En adjunct-directeur van het conservatorium, waar ik toen nog op zat, voor klassiek piano. Toen ik gevraagd werd voor Riens, toen dacht ik in eerste instantie van, nou, een jaartje, lijkt me leuk. Hè, voor je algemene ontwikkeling. En wat ook eens een keer hebben meegemaakt, zoiets, dat 22 jaar zou worden. Ja, dat had ik nooit gedaan. En daar een hele Friese artiesten achteraan kwamen. Van Tetman tot Pieter Wilkes. En Hiske Oosterwijk. En Leni. En Liane Sandstra. Even kijken, heb ze allemaal gehad. Nou, hier nog. Maar dan geef ik wat van draaien. Imi Bijdelij. Ah, Imi Bijdelij, ja. Nee, hoe kom je hem bij Imi te lonen? Nou ja, via Pieter. Ja. Ik speelde... Pieter Wilkes. Ja, Pieter Wilkes. Pieter had mij gevraagd om aan een cd-project mee te werken. Romtefiets. En daar zaten ook wat optredens aan. We zijn zelfs nog in Noord-Duitsland geweest. Noord-Friesland. Friesland noemen ze dat daar. Ik dwat je net te verbeteren. Ja, dat zit bij Niebüll daar in de vlak. Ik ben te weinig west om het Noord-Frieske weet ik veel hoe je dat neemt. Ja, het is een heel aparte Friese enclave is daar tegen de Deense grens aan. Nou, dat vond ik wel een belevenis. Met een hele band, met Jan van Olven ook. En Rick Meijer en Andries van Wierum. En we hebben optreden gehad hier in de Harmonie en in Drachten. En toen is de CD opgenomen. En Imi, die zong dan ook altijd een nummer. Hè? Pieter gaf zijn moeder altijd even een... Ja, Imi is de mem van Pieter Wilkes. Dat is voor u vrij normaal, maar dat weet net iedereen. Dus nee, precies. En toen een paar jaar later belde Imi mij op dat ze wilde een cd maken, een jazz-cd. Of ik dat wilde een beetje produceren en arrangeren en begeleiden natuurlijk op piano. Dus we hebben toen opgenomen bij Hans Wijberg in Hallingen, zat hij toen nog. En daarvan draaien we het nummer 6 noneert, Friestalig, maar het origineel komt van onderhoren Billie Holiday. Ja. Nimmt nou doch geen keer. Du bist mein Leben, zegt man niet.
Prachtig. Het origineel is Don't Explain van Billie Holiday. In dit geval vertolkt door Imi Beidelij. En die had er 6 doneerd van maken. Adi Schelen, Joert mijn gast. Arrangementen en piano. Oets Bousma, contrabas. Jelle Dauma, je mij slagrio. Slagrio, Ja, prachtig. En Lawrence Blinksma on saxofoon. Ik het wel op zijn jazzies zetten. Onder de plaat zijn je, dit is eigenlijk mijn smaak. Beetje ballad, slow. Ja, als je het over jazz hebt, dan vind ik... Beetje slow jazz, late night neem ik dat persoonlijk precies. altijd een beetje. Dit zet je me wel eens op om te luisteren. Ja, heel vaak. Ik heb heel vaak... tegenwoordig heb je van die EQ-jazz, van die zenders op internet. En dat gaat non-stop door. Ja, die heb ik vaak aanstaan. Ja, lekker. Beetje mijmeren. Ja. Hoe sta je in? Je bent zandiger. Ja. Ben je een protte onder het waarom of ben je vooral met het heden nog steeds bezig? Bij allebei. Ja. Allebei. Ik ben nog aan het componeren. Hè? En ik ben nog met allerlei de software dingen bezig. Er zijn nieuwe programma's die ik aan het... Wonder wat met de digitale wereld, om het zo maar zo te drukken? Ja, ik heb vanaf 1990 al met de computer muziek gemaakt. Hè. Ik heb Dus ook je had die hele opgang van... Ja. Nou ja, opnameapparatuur, maar dan digitaal, maar ook instrument. Wat speel je over? Je had dus een vleugel. Ja. Maar speel je ook wel eens digitaal? Ja, ik speel veel digitaal. Ik heb tegenwoordig een vleugel in de computer die beter klinkt dan mijn eigen vleugel. En die hoeft ook niet gestemd te worden. Nee. Dat is echt dat is een spectaculaire ontwikkeling. Ja. En, vanaf 1990. En toen heb ik ook muziek gemaakt bij videoproducties. Hè? Dus bij films over beton en films over kartonfabrieken en over chemische processen en de AXO en noem maar op. Er zat in Groningen JBF, dat is een vrij goede productiemaatschappij voor filmpjes, of voor video. En toen in die tijd werd er voor elke film nieuwe muziek gecomponeerd. Nou, dat heeft ongeveer tot 2005 geduurd, zeg maar, zo de jaren 90. En toen heb ik er daar wel druk mee gehad. Naast alle andere dingen die ik met Leni en Riens enzovoort en jazzdingen die ik deed. En les geven ook nog. Dus het was altijd veel. Altijd veel tegelijk. Ja, je had altijd druk hoor. Ja, altijd druk. Vandaar dat ik nu ook na mijn 70 heb gezegd, ik ga niet meer optreden. Nee, je bent met een aantal dingen stoppen eigenlijk. Ja, en die videowereld is ook eigenlijk een beetje afgelopen door de stokmuziek. Voor mij dan. Er zijn nog wel collega's die dat nog steeds doen hoor. En dus in Groningen zitten er nog wel zijn een paar jongens die dat heel goed doen. Maar ik merk er steeds dat toch de opdrachten minder werden. En dan hoor ik steeds zeggen van ja, we nemen maar stokmuziek deze keer. Nou, dan ben ik dat eens gaan uitzoeken hoe dat zat met stokmuziek op internet. Nou, ben ik me rot geschrokken. Zoveel keuze als er is. En hoe goedkoop het dan is. Ja, dat kan ik me ook voorstellen als je een filmpje maakt over een gasbedrijf. Dat je denkt van nou, we zetten er mooi even wat stok onder. Ja. Dus toen ben ik eigenlijk, heb ik gedacht, nou dan ga ik me toch een beetje meer op jazz gooien. En eigen composities. En toen heb ik die groep opgericht. Ja, daar gaan we aan op praten, want dat werd ik de laatste plaat van Disholing van Noorderwien. Toch even, want dat is wel grappig, want je bent echt wel met die talende Twents bezig. Ja. Maar op een gegeven moment kom je in Friesland te lonen en met Leni Dijkstra spelen. Nou, neem ze het ook al maar op, Rinus Graten maar. Want ben je ooit met Twentse cabaretiers en muzikanten een protopaat west? Nee. Twente, met wie werd gewoon toeval dat je hem toevallig in dit wereldje ziet? Nee, dat eigenlijk nooit. Ik ben Herman Vinkers wel eens tegengekomen ergens in de foyer. Ja, en ik zeg een opname dat je met Willem Wilmink wordt die en haar... Ja, nee, dat is van nu. Dat is nu. Oh. Ja, dat is een tekst over Enschede. Willem Wilm heeft toen een tekst over Enschede gemaakt. Niemand hoeft het te zijn, de laatste trein. Niemand hoeft zo ver mee. Enschede. Heel somber lied. En de burgemeester Co Wieringa, een Fries trouwens, die vroeg hem in de jaren 80... kun je eens niet een andere tekst schrijven over Enschede? En dat werd Nieuw Enschede. En dat is 30 jaar heeft dat gelegen en heeft niet zoveel gedaan verder. Maar dat is ook nooit een liedje van gemaakt. En daar heb ik onlangs heb ik daar een liedje van gemaakt. Dus, dat vond ik gewoon leuk in het kader van het project waar ik nu mee bezig ben. Maar wie het puur toeval dat je in dat opzicht wat in de Friese muziekwereld in dat opzicht actief bleef binnen?
Gewoon omdat je de meesten niet kon, blijkbaar. Ja, nou ja, ook in Groningen. En Groningen, maar Ja, daar zit meer de jazzhoeken, denk ik. Ja, daar zit meer de jazzhoek van. Ja, ik heb veel de laatste 10 jaar veel in de smederij meegedaan met jam sessies enzovoort. En dat is leuk, want dan speel je met internationale muzikanten. Korea, China, overal komen ze vandaan. En dat vond ik heel leuk. En daar heb ik ook mijn muzikanten van dit kwartet uit gerecruiteerd, zeg maar. Laurens Blinksma zou eerst sax spelen. Die speelt ook nog op 2 nummers mee. Maar die had het toen te druk met andere dingen, heeft afgehaakt. En toen zat ik even in nood. En toen kwam Gello Hesseling uit Twente, gek genoeg. Een broer van Han Hesseling, die weer een oud-leerling van mij is. Hier geweest op het conservatorium in Leeuwarden. Ja, kun je zien hoe klein die wereld is. Maar Gello die heeft dat toen overgenomen. En die groep heeft iets van een jaar of 10 bestaan. Maar dat is fusion. Daar is in Nederland heel weinig vraag naar. En ik vond het mooi. We hebben een cd gemaakt. We hebben een paar hele leuke optredens gehad. Op een bepaald moment kachelde het echt naar beneden. Het aantal optredens. En toen heb ik gewoon de stekker eruit getrokken. Ik ga een cd inhalen. Daarvan. Ja. Cover design. Adi Schelets, violes. Ja. Dat is bijna wat een surrealistische teken. Wat is dit nou? Dat is dit een schilderij, een tekening? Ja, dat is een schilderij, een aquarel die ik gemaakt heb op de Mulo toen ik 14 was. Het is de evolutie. By nature. Dus uit de zee komt het leven. En dat evolueert zich in allerlei vormen. En cultuur en muziek is daar ook een gevolg van. Dus vandaar. En je vond het wel leuk om zoveel decennia later om de CD... Om die tekening... Toch iets van een cirkeltje is roen of zo? Zoiets, ja. Ach ja. Wat beschouw je jou als de mooiste periode? Wanneer ga je hem... Of is de hele periode? Of... Nou, Ik had het gevoel dat je van project in project, van vaststelling in vaststelling... Heel vaak is het toeval, hè? Dat je vervregen wordt, dat het gang van... Ja, het hangt ook heel natuurlijk samen met je persoonlijke dingen. Hè? Maar je had wel lesjong en je had van alles dingen. Die tijd met Riens was natuurlijk geweldig. Met Leni heb ik dat Fries nog veel meer onder de knie gekregen. Bij Leni kreeg je ook een ontwikkeling veel meer naar muziektheater. Zij was cabaretière, moet je zeggen. Ja, tegenwoordig zeg je cabaretier, geloof ik. Maar goed. En Leo ging steeds meer persoonlijke teksten schrijven. En er kwam steeds meer verhaal in. En dat vond ik heel mooi. Programma's als Houdbaar Tot en Leontien. Dat vond ik echt hoogtepunt. En het laatste wat we gedaan hebben, Taal op het Spoor. Maar ja, goed, dat stond dan in het teken van Kees Bijlstra. Ja. Maar die doorgaande lijn in verhaal, dat vond ik wel mooi. Dat heeft Riens trouwens ook wel gedaan later. Die heeft nog 2 toneelstukken geschreven. Hè? Die heb ik ook, dus eigenlijk na zijn cabaretperiode. Dus bij hem was er misschien ook wel een soort behoefte om wat langer adem te hebben. Want één waarom komt Taal op het Spoor? Dat wie de laatste? Ja, voor mij dan. Hè? Ja, dat bedoel ik. Ja. Nee, toen dacht ik van nou vind ik het qua optredens vind wel goed. En wat in die vaststelling zie je, en misschien dat wel heel mooi symbolisch. Leni Dijkstra te mij een fantastisch jong talent. Ja. De nieuwe generatie, Giske Oosterwijk. Ja, geweldig. Ik heb me voorstellen dat van jou wel een goed gevoel, jongens. Ja, helemaal. Dat was heel mooi. 40, 50 jaar verder. Ja. Het is de laatste keer. Ja. En Hiske neemt het oer. Ja, Hiske neemt het over. Dat gevoel. Precies. Ja, en dat doet ze heel goed. Dus fantastisch. Maar dat nummer wat we straks gaan draaien, of wat we al gedraaid hebben, dat weet ik even niet. Gaan we nog draaien? For Your Smiles Only. Oh, dat gaan we nog draaien. For Your Smiles Only. Dat is ook wel leuk. Dat is weer een link naar de combo van John. John Eskes. Ja, want ik heb dat nummer opgedragen aan John. Toen in 19, wat zal het geweest zijn, 82, 83, ging John naar Paul van Vliet. En wij speelden altijd met de combo van Riens hier bij Omroep Friesland, in de Koperen Tuin, met Griet van Dunen. En John was dan orkestleider. Nou, dan hadden we ook wel eens Peter Tjeerdsma erbij als sax. En Jan Engelman op zang, dat soort dingen. En toen ging John naar Paul, daar had hij daar geen tijd meer voor. En toen kreeg ik de leiding over dat
orkestje. Dat heeft maar een paar keer geduurd hoor. Want toen werd het bezuinigd op een bepaald moment. Maar goed. En toen dacht ik, nou, want dat was ook wel heel bijzonder. Wij speelden vaak eigen composities in de uitzending. Als ik dat nu aan jonge of muzikanten vertel, dan geloven ze me niet. Ja, we speelden jazz, fusion, eigen composities in de uitzending op de regionale omroep. En daar kregen we voor betaald. Nou, dan geloven ze het niet. Maar goed, toen was dat nog wel zo. En toen heb ik een stukje geschreven in de stijl van John. En dat heb ik genoemd For Your Smiles Only. Omdat toen ik net begon, en toen had John en Klaas en Frans, die dachten, oh, zo'n conservatoriumjongen, komt het wel goed, een Granger. We wisten helemaal niet dat ik een tukker was, maar goed. En op een bepaald moment was dat ijs wel gebroken. En dan kreeg je die smile van John. En nou ja, dat was eigenlijk toen brak het ijs, zeg maar. Toen werd ik geaccepteerd. Dus vandaar For Your Smiles Only. Begin draaien. Maar net voordat ik jou bedanken ga. En ik nog even neem dat jou op deze cd te binnen together met Hans Las, Gerlo Hesselings, ze kreeg al even neemt, Laurens Blinksma, Dennis Elderman en Sebastian Dermitschuk. Dermitschuk, ja, een Poolse drummer. Groephit, Demi Sek. Ja, Demi Sek. En het album, mocht je hem er al naar ziekje, dat heet By Nature. Wat mij betreft, doen we nog eens een deel 2. Zullen we het zo doen? Ja. Bedankt voor jouw komst. En wij gaan dat muziekstuk draaien. For Your Smiles Only. Dank u wel, Adi. Oké.